My sister, Shalom, God bless you. How we can be saved? What I must do to be saved? This is question now, and why to answer you now? Because in the Bible, in the Act of Apostle, we see that we see in verse chapter 16, verse 13, 30 and 31. What's we see here? Then he led them out and asked, "Sirs, what I must do to be saved?" So they answered, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, and you and your family." Hallelujah. So we see here that Paul and Silas were in prison, and they were singing songs, and God blessed them. And we see the jail, the prison was broken because of their presence, because of their worship, and God came to rescue them, and God saved them. Hallelujah. But we see the prisoner, the who was there as the jailer of that prison was amazed, and he said to them, "Oh, what I must do to be saved?" Because he was amazed how God opened their chains. So he was amazed. So he said, "Sirs, what I must do to be saved?" And they answered, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your family." So my brother, my sister, if you want to be saved, believe in Jesus Christ of Nazareth, Son of Almighty God. He can only save you. He is the only Savior of the world. Hallelujah. So believe in Jesus Christ, forgive each other, love each other, because God is love, and we must love each other, forgive everybody, and live a holy life, and believe in Jesus Christ. If you want to be saved from sin, God can forgive your sin. If you have any sickness, God can heal you, can save you. If you have cancer or like any problem, God can heal you, save you. If you have depression, loneliness, God can save you, bless you. He can give you comfort in your problem, and He can forgive you your sins, any kind of sin, and any small or big sin, forgive you, and can give you eternal life, can give you peace, can give you salvation, can give you joy in your life. Hallelujah. My brother, my sister, our ministry is praying for you, Lovers of God International Ministry Holland. And so God bless you, and God save you. We pray for you. In Jesus' name, amen. De Heer God zegene u, mijn broer, mijn zus. Er staat geschreven, en hij bracht hen naar buiten en zei: "Heere, wat moet ik doen om gered te worden?" Zij zeiden: "Geloof in de Heer Jezus, en jij en je huis zullen gered worden." Paulus en Silas waren gevangen en in de kerker. We zien dat ze in de gevangenis van Filippi waren en ze zongen liederen, prezen het woord van God, en hun ketenen werden 's nachts losgemaakt en God bevrijdde hen. Maar wie was daar? Wie waren de soldaten daar? De inspecteur die daar was. Toen hij het zag, was hij verbaasd over Gods macht. Hij zei terwijl hij hen naar buiten bracht: "Heren, wat moet ik doen om gered te worden?" Dat wil zeggen, we zien hoe we gered kunnen worden. Hoe kunnen we ons bevrijden van onze zonden? Hoe kunnen we ons bevrijden van ziekte? Hoe kunnen we ons bevrijden van armoede of moeilijkheden? Hoe kunnen we eeuwig leven verkrijgen? Hoe kunnen we eeuwig leven verkrijgen? Dat zullen we zien. Daarvoor stelde hij de vraag: wat moet ik doen om gered te worden? En wat zeiden Gods dienaren? En ze zeiden: wat je gelooft in Jezus Christus, en jij en je huis zullen gered worden. Dus als je in Jezus gelooft, zullen jij en je huis gered worden. Je zult eeuwig leven krijgen, gered worden, geluk vinden en wat nog meer. In deze wereld zul je veel zegeningen ontvangen, dan vrede, bevrijding zal ook jouw huis bereiken, en bovenal zul jij redding vinden. Je zult gered worden, eeuwig leven ontvangen, geluk vinden, als je in Jezus gelooft. Dus wat moet je doen? Wat moet hij doen? Hij zei dat jij en jouw huis moeten geloven in Jezus van Nazareth.
Geloof in God en Jezus en jij en je gezin zullen gered worden. Dus als je ook redding nodig hebt, geloof in Jezus van Nazareth en jij en je gezin zullen geloven dat je gered zult worden. Lees daarom de schrift, bid, herinner God altijd. Als je geen berouw hebt getoond, toon berouw, vraag om vergeving van zonden en leid een goed leven. Leid een zuiver leven, heb elkaar lief, vergeef elkaar en geloof in Jezus. Dus wat zal er gebeuren? U en uw gezin zullen voor altijd gered worden. U zult eeuwig leven verkrijgen in de naam van Jezus. Halleluja, dat leven alleen in de naam van Jezus is. Alleen Jezus kan redding geven. Alleen Jezus kan ons redding geven en niemand anders kan dat. Halleluja, mogen God u zegenen, u vernieuwd leven geven en u zegenen met uw kinderen, zusters, broeders. Zegen en mogen God je zegenen. We bidden voor jou. Bid voor u in Jezus' naam. Amen.